Renault Antwerpen. De auto's van de stad. Zal er altijd goede zijn. Kom maar, kom maar, Lonnie, kom maar. Zal er altijd goede zijn. Wereldbekende evergreens in een Antwerps jasje, dat zijn groenblavers. Het is een idee van creatief brein Guillaume van der Stichelen. Ik heb die liedjes ook maar geschreven als hobby. Dat is zo'n vrije tijdsbesteding uit nieuwsgierigheid. Zo van wat die evergreens, wat betekenen die eigenlijk? Hè? En ook omdat ik in een klein café piano speel in de stad. En op het eilandje. En dat is het plezanter als de mensen verstaan wat zo'n liedje betekent. En zo is dat wat begonnen zo. Hè. De groenblavers zijn een bijna letterlijke vertaling van de originele liedjes. Want meer dan eens kennen we een nummer erg goed, maar weten we niet waar het nu eigenlijk over gaat. Pak nu Please Release Me. Als je bijvoorbeeld op een trouw, als je streekje zingt, dan moet dat verder zeggen, alstublieft, pak daar valise. Ja, allemaal in het Antwerps, ja. Ik vind dat geweldig. Ik vind dat te veel dialecten ontuitsterven zijn. En we moeten dat terug in gang zitten allemaal. Dus we gaan al beginnen met leekjes te zingen in het Antwerpse. De mannen van de groenblavers zullen vanaf september op verschillende plekken in Vlaanderen optreden.